Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe aflevering van Sparks bij Vinavonk. Mijn naam is Jeroen en ik neem jullie mee in de inspirerende wereld van wijn. En vandaag een heel bijzonder moment, want we gaan namelijk deze nieuwe wijn van Domein Holset proeven, de Novo. En dat doe ik natuurlijk niet alleen, dat doe ik met Meta van Domein Holset. Hallo Meta, welkom. Leuk om hier te zijn. En heel erg bedankt voor het opsturen van deze mooie fles. Ik laat hem even goed zien. Als je dit na het luisteren bent, je kunt ook naar ons kijken. En het is jullie nieuwste wijn. Maar Ja. kun je iets vertellen over Domein Holset voor mensen die dat niet weten? Dat Mhm. jullie als een van de weinigen in Nederland het mousserende wijnproces helemaal zelf doen. Ja, wij zijn een bruisend wijnhuis, zoals we onszelf noemen. Wij liggen echt in het uiterste puntje van Nederland. Eigenlijk aan de voet van de Vaalserberg bij het Drielandenpunt. En we zijn inderdaad helemaal gespecialiseerd in het produceren van mousserende kwaliteitswijnen. Echte Limburgse bubbels dus. En dat doen we helemaal zelf. In eigen wijnmakerij, van eigen druiven. Doen we ook zo duurzaam mogelijk. En volgens de methode traditioneel. Dus eigenlijk hetzelfde procedé als ooit een champagnestreek is ontstaan. Ja. Fantastisch. En dat doen jullie al een tijdje. Mhm. Ik volg jullie al een tijdje, maar de laatste tijd zijn jullie echt enorm aan het groeien. Nieuwe wijngaarden erbij en ook nieuwe druiven. Eh, Nou, deze wijn heet Novo. Ja. Dat staat voor vernieuwing, nieuwing. Maar wat betekent vernieuwing voor jullie als wijndomein? Ja, dat is eigenlijk iets waar we continu denk ik mee bezig zijn. De naam Novo is inderdaad ontstaan uit het Latijnse novus. En voor ons is dat, symboliseert het echt de signatuur van domein Holset. We zijn natuurlijk een Nederlands wijndomein. En dat betekent dat we wel kijken naar streken zoals Champagne of Duitse streken waar sect wordt gemaakt, Duitse mousserende wijn. Maar we hebben nooit als doel gehad om dat bijvoorbeeld na te maken. We willen echt onze eigen Limburgse mousserende wijnen maken. En daarbij kijken we enerzijds wel heel erg naar tradities en ja, mooie kwaliteitseisen. Maar we bewandelen wel onze eigen wegen. In het duurzame, waarin natuurlijk heel de toekomst besloten zit. In het gebruik van zowel klassieke als nieuwe druivenrassen. Ja, het wijngaardbeheer. Durven ook experimenteren. En tegelijkertijd heel erg die precisie en die focus hebben in de kelder. Dus ik denk dat dat voor ons wel ja, een stukje vernieuwing ook in de klassieke wijnwereld met zich meebrengt. Ja. Dat is super mooi om te horen. Want jullie werken dus met klassieke en met de moderne druiven. Mhm. En welke klassieke en moderne druiven zijn dat? En wij hebben Chardonnay en Pinot Noir aangeplant, zoals je ook in de Champagne-streek vindt bijvoorbeeld. En daarnaast inderdaad nieuwe, of noem ze moderne rassen. Het wordt ook wel hybrides genoemd, of piwi's. Allemaal eigenlijk namen voor dezelfde type druivenrassen. En het zijn druivenrassen die zich heel goed lenen ook voor een duurzame werkwijze en voor een wat koeler klimaat. Want hoewel op dit moment dat het opnemen echt de mussen van het dak vallen, is natuurlijk Nederland eigenlijk cool climate wijnland. En wij hebben hier Sauvignon Gris staan, Johanniter, Cabernet Blanc en Sauvignac. En die rassen lenen zich heel goed voor verfijnde mousserende wijnen. Maar het fijne is ook dat ze wat minder gevoelig zijn voor schimmelziektes in de wijngaard. Meeldauw en valse meeldauw, misschien wel eens van gehoord. Ja, je kent het waarschijnlijk. Het blijft de uitdaging voor elke wijnmaker. En ja, die nieuwe rassen die hebben als voordeel dat ze daar wat minder vatbaar voor zijn. Dus een wat hogere mate van schimmeltolerantie hebben. Waardoor ze dus ook met minder gewasbeschermingsmiddelen toch goed kunnen rijpen. En ja, dat is dus heel fijn. Ja. Nou, en maakt het dan ook makkelijker om biologisch of biodynamisch te werken? Mhm. Ja, die nieuwe rassen maken dat wel ietsje gemakkelijker inderdaad. En dat is inderdaad wel waar wij op inzetten, zo biologisch mogelijk. We willen uiteindelijk zelfs helemaal biodynamisch gaan produceren en het Demeter-keurmerk daarvoor verkrijgen hopelijk. Dat is wel ja, een puntje voor de toekomst. Maar wat we nu doen inderdaad is het gebruik van gewasbeschermingsmiddelen tot een minimum beperken.
En daarvoor is het gewoon heel, ja, is eigenlijk heel logisch, maar het is gewoon heel belangrijk om te zorgen voor gezonde stokken. Eigenlijk net als mensen, als je beter voor jezelf zorgt, ben je minder snel ziek. En dat doen we door dus juist zo heel nauwkeurig in de wijngaard te werken. Dus heel zorgvuldig wijngaardbeheer, duurzaam bodembeheer. Geen chemische bestrijdingsmiddelen gebruiken, bijvoorbeeld. Ja, en dat zo biologisch mogelijk eigenlijk. Ja, en jullie gebruiken in deze wijn zit Sauvignon Gris en Johanniter, 85 om 15. Maar als je iets zou moeten vertellen over de verschillende karakters en eigenschappen van die druiven. En hoe zijn jullie gekomen op 85-15, dat percentage? Ehm, ja, het karakter qua druiven. Sauvignon Gris is een hele fijne druif in de wijngaard. Groeit eigenlijk relatief makkelijk. Levert ook prachtige plaatjes op als die druiven rijp worden. Ja, de naam zegt het al een beetje, dat gris. Het wordt eigenlijk grijs, paars, rozeachtig als de druiven rijpen. Het vruchtvlees is wit, dus je maakt er uiteindelijk witte wijn van. Johanniter, ook een druif die eigenlijk een van de eerste rassen die hier op het domein zijn aangeplant in 2009. Is verwant aan Riesling. En met Riesling heeft het gemeen ook echt de hele mooie frisse zuurgraad. En het frisse citrusfruit, het appelige in het aroma. Dus het zijn wel soorten die zijn aangeplant. Enerzijds met het zicht, een beetje de blik op het klimaat hier. Soorten die hier goed kunnen rijpen. Die een smaakpalet zich heel goed lenen voor mousserend. Dus mooie frisse zuren is essentieel. De assemblage, dat is natuurlijk een beetje een samenspel van factoren. Het is als je gaat cuveren, ga je eigenlijk een legpuzzel maken. Dus je gaat kijken hoeveel wijn heb ik van een bepaald ras. En komen bijvoorbeeld, soms maken we van bepaalde oogstjaren blends. Soms gaat ook bijvoorbeeld Johanniter ook nog wel eens een beetje in een andere wijn. En hoe kan ik die wijn eigenlijk het mooist samenbrengen in de fles? Dus altijd een beetje puzzelen. En niet toevallig, maar in 2022 kwam het zo uit. Dus deze verhoudingen. Maar het is eigenlijk altijd iets wat meer Sauvignon Gris en dan aangevuld met Johanniter. Ja. En dat maakt het dus ook al ingewikkeld, die legpuzzel. Maar alsof die puzzel nog niet genoeg is, zeggen jullie nou, we maken er wat meer stukjes van. We gaan namelijk deze wijn op 3 verschillende methodes vergisten. In RVS, in eiken en in keramiek. Dus, Ja, leuk hè? Ja, maar hebben jullie dat met allebei de druiven gedaan? Dat is een hele goede vraag, gelijk heel technisch. Sorry, dit stukje moet je misschien aanknippen. Sauvignon Gris weet ik dat het op hout en keramiek vergist is. Volgens mij is Johanniter alleen roestvrij staal. Maar dat durf ik niet helemaal zeker te zeggen. Nee, maar ook omdat dat is het kleinste percentage, dus dat is misschien ook wel het makkelijkste. En hij heeft vervolgens 24 maanden op de gist gelegen. Dus dat is 2 jaar. Dat is gewoon, dat is echt mega lang. Waarom hebben jullie dat zo lang gedaan? Ja, dat is echt, heeft alles met de smaak te maken. Voor mousserende wijnen is het minimaal vereiste 9 maanden. Maar nu geldt dat hoe langer je wijn op de gist laat liggen, hoe verfijnder de mousse en hoe mooier de aroma's eigenlijk ook worden. Je moet je voorstellen, dat proces heet autolyse. Eigenlijk de gist die zakt na de vergisting naar de bodem van de fles. Die flessen liggen allemaal in de kelder. En die gistcellen gaan eigenlijk afbreken en dan gaat de smaak, die wordt rijper, wordt eigenlijk meer belegen. Haast alsof je kan het een beetje vergelijken als dat je eerst frisse appeltjes hebt en dat die haast een beetje naar verbakken appeltjes neigen. Je krijgt een beetje licht brioche, een beetje lichte toastachtige tonen, nootachtige tonen. Dus ja, die 24 maanden, dat vinden wij eigenlijk wel het minimum om echt mooie smaak te krijgen. We doen het zelfs soms nog langer, dus soms ook wel 36 maanden. Ja. Dat is wel heel erg lang. En we hebben het inderdaad al over Pini-rassen. Dat zijn druivenrassen die beter bestand zijn tegen schimmels. Het is een heel mooi Duits woord. Het is me nog steeds niet gelukt om dat uit te spreken. Maar zien jullie dat als de weg naar de toekomst? Of zien jullie, want jullie werken nu met klassieke
en hybride, of ja, de moderne druiven. Zien jullie dat ook echt gebeuren dat je dat in de toekomst zou blijven doen? Of wordt de hoeveelheid piwi-druiven steeds groter en belangrijker? Ja, dat is een interessante vraag. Ik denk dat juist de differentiatie, of het allebei doen, dat het beste resultaat hier oplevert. Ehm, en wat heel belangrijk is eigenlijk om heel erg vooruit te kijken. Eigenlijk als wijnmaker ben je enerzijds continu in het hier en nu bezig en anticiperen op wat het weer over een week gaat doen. En tegelijkertijd moet je eigenlijk echt wel een 10-jarenplan hebben. Dat heeft ook te maken met, omdat het best wel lang duurt voordat je na de aanplant van een druivenstok überhaupt druiven kunt oogsten. En voordat je er wijn van kunt maken. Wat veel mensen zich niet realiseren is dat vanaf het moment dat een plantje de grond ingaat, het zeker een jaar of 8 duurt voordat je zo'n fles mousserende wijnen hebt staan. En daarbij moet je ook bedenken dat het klimaat natuurlijk verandert. Dus druivenrassen die we bijvoorbeeld in 2009 hebben aangeplant hier met de start van het domein, doen die het nu nog goed, doen die het over 10 jaar nog goed. Dus je moet daarin echt wel een goede planning maken. En dat is bijvoorbeeld de reden dat wij in 2023 hebben we bijgeplant. Hebben we Pinot Gris en Pinot Blanc aangeplant. Dat zijn rassen van origine uit de Elzas. En in 2009 hadden we eigenlijk nog niet helemaal verwacht dat dat hier rijp zou kunnen worden. Maar het is dus een puntje nu met de opwarming. Hoewel dat echt wel zijn keerzijdes heeft. Dus dat met de mogelijkheid bij druivenrassen, krijg je wel meer mogelijkheden. Dus hebben we nu die rassen aangeplant. Maar bijvoorbeeld ook Sauvignac. En dit jaar hebben we nog nieuw perceel Cabernet Blanc bijgeplant. Dat hadden we al langer staan in kleine hoeveelheden. Maar zien we dat het heel mooi doet. Een heel mooi ras. Daar maken we onze dot van, andere wijn. Dus het blijft eigenlijk wel de mooie samenwerking tussen die beide soorten. Ja. Ja, super tof. En ja, hoe meer verschillende druivenrassen je hebt, hoe ingewikkelder je de legpuzzel zou kunnen maken. Dus nou, wie weet in de toekomst een extreem voorbeeld van alle druiven in verschillende manieren vergist. Super complexe wijn om te laten zien, ja, dit is het helemaal. En die noem je nou gewoon Holset. Want het is eigenlijk alles in één. Wil jij komen cuveren? Nee, ik denk dat deze legpuzzels, dat al extreem moeilijk is. En ja, hoe ingewikkelder en hoe moeilijker het wordt, je wordt er denk ik ook niet heel erg vrolijk van. Nou ja, het is enerzijds moeilijk en tegelijkertijd leren we door de jaren heen wel steeds beter weten we steeds beter wat onze signatuur is. Dus er zijn bepaalde wijnen die komen altijd weer terug. Het kan zijn dat ze iets anders zijn samengesteld. En dan bedoel ik, het ene jaar kan de Prins bijvoorbeeld, bekende wijn, wat meer Sauvignon Gris bevatten dan het andere jaar. En onze dame bijvoorbeeld is wel altijd Chardonnay uit Holset. Maar het ene jaar wat meer hout. Ja, dat fluctueert natuurlijk ook een beetje. Je gaat ook elk jaar het beste uit je druiven halen. En geen jaar is hetzelfde. Dus we zien daarin we zien toch wel dat we wat meer een vaste stijl hebben. Maar er komen ook wel weer nieuwe wijnen aan. En daarin zijn we ook nog wel natuurlijk terugdenkende van. We hebben nu bijvoorbeeld is een limited edition Blanc de Noir gemaakt voor Brut 172 van Hans van Wolde. Maar goed, misschien komt er alweer een Blanc de Noir aan op een gegeven moment. Ja, en maken jullie alleen maar wijnen van druiven vanuit 1 jaar? Of net als champagne, we doen druiven het grote gedeelte uit 1 jaar plus wat reservewijnen? Ook beide. Ja, dat is natuurlijk een voordeel dat je bij mousserende wijn jaargangen kunt assembleren. Dat is bij stille wijnen eigenlijk een beetje een no-go. Maar het is ook soms een noodzaak. Want bijvoorbeeld 2024 was ik kan niet anders zeggen dan een vrij vreselijk wijnjaar. Hebben we heel weinig tot nagenoeg niks kunnen oogsten. Klein beetje Pinot Noir. Dat is niet genoeg om te bottelen als vintage. Dus toen we vorig jaar in het voorjaar zagen, we hebben een flinke uitval door de voorjaarsvorst. Het wordt waarschijnlijk sowieso een kleinere oogst. Hebben we de wijn van 2023, die nog op tank zat, ook gedeeld gewoon op tank gelaten. Want we dachten van daar kunnen we weer mee cuveren. Dus weer jaargangen met elkaar combineren. Dus het is niet dat we... eigenlijk is altijd de overweging om zo goed mogelijke wijn te maken.
Dus het is niet dat we zeggen, we willen altijd jaargangen assembleren, zodat we een vaste smaak krijgen. Zoals sommige, dat solera systeem, sommige champagnehuizen in hun huisstijl hebben. Maar het is eigenlijk, we willen altijd goede wijn maken. En soms is dat meerdere jaargangen. En als het kan, vinden we vintage ook heel leuk. Ja, dat is eigenlijk het vernieuwende ook, denk ik. Ja. Supermooi. Over vernieuwing gesproken. Hij begint het al aardig warm te krijgen, want Ja, hij hè? begint te kweken. Zullen we hem openmaken? Ja, ik heb hem al opengemaakt, maar Ah, jij kijk. gaat ontkurken. Ja, ik denk normaal doe ik het in de keuken. Want het wil wel eens gebeuren dat het niet netjes in de fles blijft. Laten we het zo zeggen. Maar ik denk, dit is zo'n bijzondere gelegenheid. Kijk, zie je? Een klein Nou, beetje. En daarom, mensen vragen wel eens, ja, waarom heb je altijd zo'n bloemetjeskleed liggen? Ik denk, ja, dat is het tafelkleed. Want daar gaat wel eens iets overheen. je moest wel eens wat. Ja, zo gaat dat. Dat schuimt goed. Ja, het is natuurlijk nog niet zo heel lang geleden gedegorgeerd. Dus dat schuimt nog flink in het glas. Lekker levendig. Zo, en het is super aromatisch. Oh, dat is wel heel erg bijzonder, zeg. Voordat ik het vergeet, proosten. En op het mooie succes. Oh, het is wel heel fris, heel veel frisse appel. Maar inderdaad, wat je net ook zei, een beetje dat brooddeeg, brioche, toast. Ja, het is echt... Mensen vinden het heel verrassend. Want het is gelijk... Mousserende wijnen zijn natuurlijk over het algemeen iets minder geurig. Vaak wat iets ingetogener. En dit is wel echt een wijn, ja, wat je zegt, het heeft dat fruitige, beetje bloemig Maar er misschien zit ook zelfs. een bepaalde kruidigheid en een bepaalde zachtheid komt er naar voren. Ook een klein beetje steenfruit, een beetje nectarine, een persik. Oh, het is echt heel prettig. Maar ik ben heel erg benieuwd hoe die smaakt. Zullen we? En eraan. Oh, Het bier zit in de klok, dus ik slik hem door. dat is heel mooi. Het is een extra bruut. Mhm. Dus dat houdt in dat de dosage erg laag is. 3 gram zie ik staan. Maar het is wel strak en zuur, maar er is wel balans. Het is niet dat je denkt van, oh, hij mist balans. Hij mist nog een beetje, want een dosage, een beetje dat zoetige, dat Mhm. zorgt er ook vaak voor dat het een balans heeft en een beetje een bepaalde kick. Zo van, ja, ik ben er. Maar dit heeft hij van nature al zo. Ja, maar dat is ook omdat onze wijnen allemaal malolactische omzetting ondergaan in de kelder. Gebeurt niet altijd bij mousserende wijnen. Want voor mousserende wijnen is het natuurlijk heel belangrijk dat je die levendige zuren hebt. Maar nou zitten wij hier, dat is ook wel een beetje troef hier in Limburg, natuurlijk het noordelijke, dat we een hele mooie pH-waarde hebben in de basiswijn al. Dus echt goede zuurgraad. En wij laten de wijnen, de basiswijnen, eigenlijk allemaal 10 maanden rijpen in het vat, voordat we ze bottelen voor een tweede vergisting. Dan ondergaan ze een malolactische omzetting, waarbij de wat scherpere appelzuren in het iets zachtere melkzuur worden omgezet. Ja, dat klinkt heel technisch. Maar je moet je voorstellen dat je dan een beetje van Granny Smith-achtig gaat naar iets zachtere, ja, yoghurtachtige zuren. Er zit geen yoghurt in hoor, maar melkzuren. En dat maakt inderdaad, denk ik, wat jij ook omschrijft. Hij is wel levendig, maar hij is toch zacht. En dan kun je inderdaad hem heel puur laten met maar een klein beetje dosage. Ja, en het is wel echt een hele serieuze wijn. Want je kunt denken, oh, vernieuwing, innovatie, het is een experiment. Maar dit is zeker geen experiment. Je merkt echt wel dat dit gewoon echt een vernieuwing is van het bestaande. En Ja, dus echt heel, ja, ik zou willen zeggen, heel goed, heel erg geslaagd. Maar het is gewoon heel erg lekker. dankjewel. Ja. En als je, het is natuurlijk een heel proces. Mhm. Eh, het is assembleren, mengen van verschillende verhoudingen, verschillende vinificatiemethodes. Maar weet je nog dat je hem voor het eerst proefde, dat je dacht van, oh, nou, dit is hem?
Ja. Ja, dat was met Kirsten Abels, onze directeur en wijnmaakster van het domein. Zij was heel graag ook even aangeschoven trouwens om mee te proeven. Maar we zitten half augustus en zij is razend druk met het voorbereiden richting oogst. Zowel in de kelder, vanochtend was ze daar bezig alles in gereedheid te brengen. Als nu op de verschillende percelen, kijken bij de druiven, meten hoe gaat de rijping tot nu toe. Dus, maar het eerste proeven was eigenlijk met haar. En ja, zij is eigenlijk naar aanloop van als er een wijn aan gaat komen, dan gaan we eigenlijk al met de hand flessen degorgeren. En kijken van, ja, hoe zijn die nu? Zijn ze goed? En wat voor dosage moeten ze uiteindelijk krijgen als we ze gaan degorgeren? En we hebben al eerder wijnen van Sauvignon Gris gehad. Maar het mooie aan deze is dat hij dus een klein beetje rijping op eiken en keramiek heeft gehad. Wat hem net een vleugje iets rijpers, iets vollers geeft. En tegelijkertijd door het deel op RVS is hij ook heel fris. Dus ik had gelijk inderdaad zoals wat jij ook net zei. Van, dit is echt anders. En ja, het is heel opwekkend en het is heel spannend. Dat was gelijk mijn eerste indruk, ja. Super tof. En ik had aangekondigd op Instagram dat ik dit gesprek had. Voor mensen, heb je vragen? En wat ik wel een leuke vraag vond was van... hoe positioneren jullie deze wijn ten opzichte van de Dot en de Dame? Dat zijn andere wijnen die jullie maken. Ja, Novo is echt lid van onze familie aan wijnen, zoals we wel eens zeggen. Ja, hoe verhoudt die wijn zich tot de andere wijn is misschien een goede vraag. Het is, Dot is gemaakt van Cabernet Blanc, dus een andere PB-ras. En Dot is ook heel aromatisch, maar heeft zelfs een beetje lichte groene vegetale tonen. Je moet dan een beetje denken in lekker vers gemaaid gras, groene kruiden, een beetje dat limoenachtige. Dus Dot vind ik echt zo'n, ja, die hebben ook in het voorjaar gelanceerd. Echt een wijn, voorjaar, frisse groene salades, hele frisse gerechten. Dame is eigenlijk ja, een vaste dame in ons assortiment. Chardonnay hier uit Holstedt. Deels ook op eiken keramiek. Dame is Brut Natuur. Ja, heeft misschien nog iets meer body. Iets groter deel eiken. Ik denk dat de Novo iets fruitiger is. Ja, super tof. Dus het is lid van de familie. Dus voorlopig blijft hij ook in de familie. Het is niet een eenmalig iets. Nou, dat zou ook wel blijken, denk ik. Maar tot nu toe is hij goed ontvangen. Dus dat... Ja, ja zeker. Ja. Goed, Ik zou zeggen, welkom in de familie. Ja, nou, top. Ja. Ja. En waar ik ook wel benieuwd naar ben, is van wat voor reacties heb je verder van mensen gekregen? Want ik vind het wel, hij doet me heel erg denken aan, jullie hebben ook een keer een bruiswijn heb ik geproefd. Volgens mij was dat vorig jaar op het wijnfestival van de Lage Landen. Dat was een niet-traditionele methode. Dat was volgens mij ook heel veel Sauvignon Gris. En dat was ook een hele frisse, toegankelijke, ja, je zou bijna willen zeggen een lekkere doordrinkwijn, maar dat is ook natuurlijk niet goed, maar het is wel heel aantrekkelijk. Ja, nou het leuke is, we hebben nog steeds een beetje Bruges. En we schenken nu in onze proeverij een rondleiding. Oh, dan verklap ik het wel gelijk voor de mensen die komen, maar goed. We schenken dan Bruges nu naast de Novo. En dat is echt ontzettend leuk, want daarmee kun je ook heel goed ja, illustreren wat Méthode Traditionnelle doet. Bruges is namelijk eigenlijk een parelwijn. Dit is iets wat we een keer als uitstapje hebben gedaan, een lichtmousserende wijn. Maar de Novo is echt gemaakt volgens Méthode Traditionnelle. Dus als je die naast elkaar proeft, proef je wel bij beide wijnen die ja, fruitige tonen van Sauvignon Gris terug. Maar merk je ook wel bij de Novo dat die wat meer complexiteit heeft en wat meer die brioche-achtige tonen. Ook dat echt dat hele fris droge. Dus je merkt aan de reacties gelijk de mensen die zeggen van wauw. Maar ook wel echt van, dit is echt inderdaad wat jij zei, het is echt een serieuze wijn. Ja, heel verrassend. En doordat het best wel kleurig is, ja, hebben mensen ook vaak van wat kun je hier allemaal mee? Aperitief, maar misschien ook wel bij de maaltijd bijvoorbeeld. Ja. Ja. En krijgen jullie alleen maar bezoekers uit Nederland of ook buiten Nederland? Veel uit Nederland. Volgens mij had ik laatst zelfs Chinese mensen. Maar ook wel bijvoorbeeld Vlaams, Duits. We zitten natuurlijk op die grens.
Belgen zijn ook wel echte bubbeldrinkers, dus die weten ons ook wel steeds meer te vinden. Dus het is leuk dat we zien dat we ook buiten de landsgrenzen steeds bekender worden. Ja. En hoe zijn de reacties van de mensen dat ze denken van, hé, maken jullie hier mousserende wijn? Maken jullie dat helemaal zelf? En ja, voor de duidelijkheid, een paar weken terug heb ik een gesprekje gehad met Jochen Schaufelberger. Die maakt heel veel mousserende wijn volgens de traditionele methode, ook voor Nederlandse wijnbedrijven. Dan gaat de wijn naar Duitsland toe, dan wordt daar het hele proces gedaan, inclusief dat het gedecogeerd wordt. Dus na de rustperiode gaat er een mooie kurk op. En vervolgens gaan die flessen weer terug naar Nederland. Maar jullie doen alles zelf, in huis, dus alles blijft op het domein zelf. Ja, de eerlijkheid gebied te zeggen dat wij het degorgement op dit moment nog wel in Duitsland laten doen. Dus de rijping op gist doen we wel helemaal zelf. Maar we zijn bezig inderdaad met de eigen degorgeerlijn. Het is flink investeren geweest de afgelopen jaren in de kelder. Maar om die daar ook te krijgen. En vanaf dat moment kunnen onze wijnen ook gebotteld worden onder de BOB Mergelland. De beschermde oorsprongsbenaming hier in Zuid-Limburg. Eigenlijk vergelijkbaar met de AOC in Frankrijk. En dat houdt in dat de wijn echt van A tot Z hier in Limburg gemaakt moet worden. Dus eigenlijk niet naar buiten de grenzen mag. Dat is iets wat we hopelijk vanaf 2026 kunnen gaan doen. Ja, maar ik kan me nog herinneren, ik kreeg toen een rondleiding door de hele hal. En ik denk, jeetje, wat een apparatuur. Het was niet normaal. Ik denk, ja, dat is logisch voor een kleine wijnmaker. Dat je dat niet hebt, net zoals jullie. Ja, het blijft investeren. Ja, En, ja. maar hoe zijn de reacties van mensen uit China of Frankrijk, België, Duitsland? We hadden hier toevallig van de week een man, ik weet eigenlijk even niet meer hoe die heet, maar die kwam uit Borgloon. Of daar had hij jarenlang wijn gemaakt. In de begintijd, geloof ik 89 of zo, dat hij begonnen was. Met onder andere ook Syrah, Pinot Blanc geloof ik ook. Pinot Gris op een gegeven moment. En die zei, ja, ik ben echt onder de indruk. Want jullie kunnen je inmiddels wel met champagne meten. Nou, dat zegt denk ik wel wat. Ja, dat is heel leuk om te horen natuurlijk. Ja, dat is zo fantastisch. Maar ja, aan de andere kant, ja, jullie kunnen je aan champagne meten. In champagne zitten zoveel verschillende makers. Je zou zeggen, dat is allemaal hetzelfde. Nou, uit eigen ervaring weet ik dat er ook heel veel champagne wordt gemaakt die niet zo heel erg lekker is. Laten we het netjes houden voordat er de haatcomments weer binnenstromen. Ja, maar als je nou kijkt naar de toekomst van wijnmaken in Nederland. Dus klimaatverandering, wat je vertelde, vorig jaar was de oogst een stuk lager vanwege het feit dat we gewoon slechte weersomstandigheden hebben gehad. Maar als je kijkt naar de toekomst, hoe zien jullie de toekomst? Ja, wel heel goed. Aan zich is het klimaat hier natuurlijk super geschikt. Het terroir in Limburg überhaupt. We zitten hier mooi op het heuvelland. Dat betekent goede zonintensiteit. De bodem, zandsteen, mergelkalk, lustoplaag. Ja, het is een fijne bodem voor goede zuurgraad ook in je druiven. En wat wel heel leuk is dat Volker Raumland, dat is een Duitse sectmaker die ons ook adviseert, die zei bij het meten eigenlijk van de basiswijnen laatst nog van ja, jullie wijnen zijn technisch echt gewoon helemaal geschikt voor mousserende wijn. Als je kijkt naar de pH-waardes en dergelijke, dat is echt volgens het schoolvoorbeeld eigenlijk. En in champagne zullen ze het misschien niet toegeven dat ze af en toe ook wel met samengeknepen billen zitten, omdat het natuurlijk warmer wordt. En dat is voor deze stijl wijn, voor mousserend, is het gewoon essentieel om die mooie fijne zuren te hebben. Dus ik denk, in die zin zitten we hier heel goed. En het tweede ding, wat natuurlijk belangrijker is, dat het ook gedronken wordt. Hè? En ik denk, wat we heel erg merken, is dat er steeds meer interesse komt natuurlijk in lokale wijnen. Ook in de frisse stijlwijnen. De sommeliers van goede restaurants zijn echt voor de kartrekkers. En je ziet dat zij ook vaker zegt, nou, ik wil mijn gasten echt verrassen met een mooie mousserende wijn. Die is anders, of die is uit eigen land. En dat frisse past ook wel bij de huidige trend van koken. Dus dat Scandinavische, Japanse
dat wat lichtere, verfijndere. Daar sluit een wijn gewoon super goed bij aan. Dus we zien dat wel mooi in, denk ik. Ja. Dat is zeker mooi. In de horeca kom ik het ook steeds meer tegen. En af en toe denk ik wel van, nou, dan vraag ik, waarom werk je eigenlijk niet met Nederlandse wijn? Ja, ik ken het eigenlijk niet. Ik zeg, we hebben heel veel Nederlandse wijn. Nou, dan heb je een paar grote spelers. En het is ook nog steeds onbekend. Dat ik denk van, ja, je weet wel bepaalde gebieden in Frankrijk, maar niet in Nederland. Terwijl ik denk, ja, neem nou een andere route terug. Als je terug naar Amsterdam rijdt of naar Rotterdam of naar iets anders. En je komt langs jullie, je komt ergens anders langs. Ja, we liggen eigenlijk op de route Soleil. Dus je kan gewoon even langs. We zijn dagelijks open. Nee, maar yes, ja. Ja, want mensen die nu luisteren, die zeggen, ja, ik wil het ook proeven, ik wil het drinken. Waar kunnen mensen dit kopen? Sowieso, wij zijn als domein vinden het heel belangrijk om gewoon heel toegankelijk te zijn. Dus we zijn dagelijks geopend, het proeflokaal. Je kunt als je wat meer wil weten ook een proeverij of rondleiding boeken. Onze wijnen zijn ook via webshop verkrijgbaar. En tegenwoordig bij een aantal mooie wijnhandels. Dus ja, er zijn, je hoeft niet zo heel erg hard te zoeken naar mooie Nederlandse of Limburgse wijnen. Dat is inderdaad net wat je zegt, gewoon eens een keer wat anders uitproberen. Ja, maar jullie zijn dus iedere dag geopend. Dus als mensen zeggen, ik wil een keer langs. Je kunt gewoon langskomen zonder afspraak of met afspraak. Nee, je kunt gewoon langskomen. Ja. Mooie oproep. En zeker. Ik denk wel, mensen zijn gewaarschuwd, komen ze een beetje richting eind augustus. Dan zou het ook nog wel kunnen zijn dat je gevraagd wordt om te komen oogsten, hè? Oh ja, we verwachten nu begin september te plukken en eigenlijk de hele maand september bezig te zijn. Dus dat is leuk dat je dat aanhaalt. We hebben toevallig vandaag een oproepje geplaatst ook weer. Wij kunnen alle handjes gebruiken, want het belooft een mooie oogst te worden zoals het er nu uitziet. Dus, ja. Supermooi. Nou, dus 2025 is een beter jaar dan 2024. We durven het pas echt te zeggen als die oogst in de kelder zit. Hè? Maar we drinken er in elk geval een goed glas op, want het ziet er wel rooskleurig uit. Ja. Supergoed om te horen. Dan ben ik eigenlijk door mijn vraag heen. Heb jij nog dingen die je wil vertellen, Meta? Nou, ik kan heel veel vertellen, maar ik zou vooral zeggen, kom inderdaad langs. Boek een rondleiding, want dan tref je misschien mij of een van mijn collega's, wijnmakers. Ik vind het ook heel leuk om echt die duurzame werkwijze toe te lichten. En dat kan het beste gewoon buiten in de wijngaard. Dus ik zou zeggen, kom het ervaren. Ja, dat is een mooie oproep. Ik ga hier nog eventjes van genieten. Wil je nou meer informatie weten over domein Holset? De link naar de website staat in de show notes. Heb je andere vragen? Stuur mij een berichtje of Meta. Alle gegevens staan in de show notes. Heel erg bedankt voor het opsturen van deze fles. Ik heb er heel erg van genoten. En ik was al fan van de andere wijnen, maar dat wil niet zeggen dat ik niet objectief kan zijn. Echt super tof. Meta, heel erg bedankt voor je tijd. Ja, jij heel erg bedankt dat ik hier mocht zijn. Heel leuk. Ja. Graag gedaan. Dit was weer een nieuwe aflevering van de Sparks bij Vinofonk. De wijnpodcast waarin we je meenemen in inspirerende verhalen uit de wijnwereld. En ik ben in ieder geval weer een stukje geïnspireerd. Ik hoop jij ook. En tot de volgende keer. Proost. Proost.